Genomineerd als Abiant Starter van het jaar. Op Einstein.nl. Mijn naam is Sebastian Rodenboog, ik ben 23 jaar en ik werk voor Op Einstein. Op Einstein bestaat sinds juni dit jaar. Wij zijn een online marketingbedrijf en doen aan zoekmachine-optimalisatie. Dit betekent dat wij uw bedrijf op nummer 1 in Google proberen te krijgen. Dit is ons al met 270 zoekwoorden gelukt. Op Einstein.nl is onderdeel van de Fotocadeau.nl groep die in het verleden al zeer veel resultaten behaald heeft. De passie en drive waarmee we dit bedrijf hebben opgezet is het werken voor uw bedrijf. Ons doel is eigenlijk om uw omzet te vergroten. En dat doen wij dus door mensen naar uw website toe te krijgen. Want als je hoger in Google staat, krijg je meer bezoekers. Heb je meer bezoekers, heb je meer klanten. Heb je meer klanten, heb je meer omzet. Dus als uw omzet niet groeit, hebben wij ons werk niet goed gedaan. Het ondernemersklimaat in Noordoost-Friesland is erg fijn, gezien er veel ambitieuze ondernemers zijn. En onze doelgroep is ambitieuze ondernemers. Mensen die willen veranderen, mensen die durven veranderen, mensen die durven te investeren. Mensen die hebben al een website, alleen die denken van wij willen meer bezoekers hebben, wij willen meer klanten hebben. Daarvoor zitten wij in de markt. Daarvoor zijn wij van Op Einstein een zoekmachine-optimalisatiebedrijf begonnen. In de toekomst willen wij van Op Einstein het nummer 1 marketingbureau van Nederland worden. Dit willen wij doen op basis van de successen die we al met de Fotocadeau.nl groep hebben behaald. Deze resultaten willen wij ook voor uw bedrijf behalen.